om uiteindelijk een uitnodiging te krijgen voor het Centraal Onderzoek. Het is fijn dat we via de livestream allemaal bij u zijn. De HKC, de Hengstenkeuringscommissie, hecht er grote waarde aan dat de jonge hengsten alle kans krijgen om zich optimaal en in de rust en ontspanning te presenteren. En dat hopen we vandaag allemaal ook te bewerkstelligen op deze manier. Er zijn 50 hengsten die zich hebben geselecteerd op deze dag en vandaag zullen zich 47 jonge hengsten presenteren. Good morning, ladies and gentlemen, also our friends from abroad, on the first of the 3 presentation days. It's the next step in the KFPS stallion selection. And today, 47 young stallions will present them under the saddle for this stallion selection committee. For the stallions, it's the next step in a long and tough way to become a KFPS Stadbook Stallion. They succeeded for the first and the second viewing, so it means that you will see all star stallions today. In the 3 presentation days, they will show their talent under the saddle, and then hopefully they go to the next phase to get an invitation for the central examination. We hope you enjoy the presentation today. Ik geef graag het woord even aan onze voorzitter van de Hengstenkeuringscommissie, Piet Bergsma. Ja, dankjewel. Wij gaan vandaag van start met 47 hengsten, heb ik net begrepen. Dat had ik ook al gezien. Ik wil mijn mede-juryleden even voorstellen. In het lichtblauwe overhemd, dat is Rijer van Woudenberg. Daarnaast staat Corrie Terpstra en daarnaast Ellen van Gastel. En mijn naam is Piet Bergsma. Wij gaan vandaag die hengsten bekijken en vandaag geven we verder geen uitleg over de hengsten. Het is de bedoeling dat die hengsten goed, zo rustig mogelijk en hun eigen tempo en Koos Naber vergeet ik nog voor te stellen, dat is onze trainingsleider. Dat we de hengsten goed in alle rust gaan bekijken en vandaag is het eerst een observatie. Ook wel een selectiemoment zeggen ze dan, maar wij selecteren ze vandaag niet. We gaan ze vandaag bekijken en observeren. De volgende voorrijdag dan gaan we toch wat tips geven aan de eigenaren. Of we ze niet goed genoeg vinden, dan is het aan de eigenaar of ze verder mee willen doen. Ze mogen 3 voorrijdagen voorgereden worden. Dat is aan de eigenaar. En we willen ze graag zien in goede gangen, zuivere gangen. En zoveel mogelijk souplesse in hun lijf, zodat we ze goed kunnen beoordelen. En ik wens jullie veel kijkplezier. Dank je wel, Piet. En jullie ook heel veel succes. Good luck. U ziet het al, de paarden komen in tweetallen de baan binnen. 24 groepen gaan we vandaag zien. Op vriezo.com vindt u de startlijst en ook de informatie van alle hengsten vandaag. Om de ruiters en Amazones wat tijd te geven om eventueel van hengst te wisselen, hebben we een beetje gehusseld in de nummers. Dus het is wel handig dat u die startlijst erbij heeft. U ziet nu 2 jonge hengsten in de ring. Dat zijn de nummers 48 en 49. En nummer 48 wordt gereden door Jacob van der Heijden. Dat is Dirk van Oostenburg. En Jacob heeft een oranje band om zijn arm. Goed dan. De tweede hengst is Dries Y. En hij wordt gereden door Marel Hilberts. En Marel heeft een groene band om haar arm, zodat u haar kunt herkennen. The stallions are presented 2 by 2. On freezer.com you'll find a start list, because the numbers are a bit hustled, as a number of riders have more than 1 stallion to present. During the day we have 3 breaks for a longer time when some of the stallions need a veterinary and an exterior keuring check. And that won't be broadcasted, but we'll let you know when the breaks are there. Goed zo, mag je even van hand veranderen?
U ziet in beeld nummer 48. Dat is Dirk van Oostenburg. Inmiddels een 5-jarige hengst uit stam 28 met een verwantschap van 18,8%. Dirk is een sterzoon van Alwin 469 uit Fijkje van Oostenburg. En zij is een sterdochter van Norbert 444. Dirk is gefokt in een eigendom van Arie en Aukje de Hoek. Probeer voor jezelf een paar keer een overgang te rijden. Van die draf naar die stap. En dan ook dat stukje even weer aandraven. Wel proberen dat je elke keer probeert die paard op lengte, dat ze mooi, laag en ontspannen manier van rijden krijgen. Dat ze voldoende die paarden kunnen beoordelen op een ontspannen manier. En met nummer 49 ziet u Marel Hilberts. Zij rijdt Dries Y. En ook Dries is al een wat oudere jonge hengst. Hij is 5 jaar. Hij komt uit lijn 50 en heeft een verwantschap van 15,9%. Dries is een zoon van Omer 493 uit Eke Y. Een sterdochter van Fabe 348. Hij is gefokt door André Idema uit Wietgaard en in eigendom van Gerda en Roel Oldenburger-Wessels en Harmjan Veenstra. You see two stallions here. The number 48 is Dirk van Oostenburg. He's 5 years old. He comes from mare line 28 and has a kinship of 18.8%. Number 49 is Dries Y. He's also 5 years old. He comes from mare line 50 and has a kinship of 15.9%. Both stallions are a bit older than the most stallions we will see today. And you will recognize the number 48 with the band on the upper arm, the orange band. So 48 has the orange band. And the higher number, number 49, has the green band on the upper arm. Aan de voorkant. Pas je zo naar voren, pas je schakelmomentje. Even pas je naar voren en pas je weer terug. Goed zo. En dan juist zo, daar naartoe. Goed zo. Dat doe je goed. Iets meer nog. Durf hem met de hand mooi voor te rijden. Juist. Zo. Mag je even een stukje galop meenemen. Zo. Net door de nek heen en dan weer fractie op lengte. En weer ietsje uitschuiven. Hè? Niet te kort houden in de verbinding. Nog niet vaak genoeg zeggen. Bij overgang rijden naar die draf. A, even je grote polte. Op de grote polte even 2 rondjes hals laten strekken. Mooi op lengte, op eigen benen, even op die grote polte. Neus tussen boeg en kniegewricht hoogte. Even overgang rijden naar stap. Bij F van hand veranderen in stap. Over diagonaal van hand veranderen.
Mooi doorstappen. Zorg dat je mooi voorwaarts drang houdt zo. Echt lekker door zijn lichaam heen. Blijf stappen. Ja, vol. Paarden netjes in de hand stellen. Aandraven. En op deze hand aangalopperen. Overgang rijden naar die draf. Mag je bij A nog een keer op de grote volte, nog 1 keer hals laten strekken, overgang rijden naar die stap. En dan hebben we groep, wisseling. De volgende groep gaat zo de baan binnenkomen. En dat zijn de hengsten nummer 35 en 50. 35 is Gijs H. gereden door Corina van der Bunt. En nummer 50 is Gurben B. gereden door Jelme Ketelaar. Zowel Gijs H. als Gurben zijn ook al 2 wat oudere hengsten. En die zullen in de loop van de dag ook nog een veterinaire check krijgen en een exterieurkeuring. Dat betekent dat we, als we straks een pauze hebben, dat op dat moment zullen doen. Die wordt niet uitgezonden via de livestream. En dat is rond de klok van 10:30. Gijs H.
met Corina. En u herkent haar aan de oranje band om haar arm. Gijs Haar is een sterhengst van de Tjalle 454 uit de Femke Glaura H. Een stermerrie van Norbert 444. Gijs is 4 jaar, hij komt uit stam 47 en heeft een verwantschap van 18,6%. Hij is gefokt door Jan Hellings en in eigendom van de gebroeders van Manen. With number 35 you see Gijs H. He's a son of Tjalle and his dam is a star mare Femke Glaura, a daughter of Norbert 444. Gijs is 4 years old. He descends from mare line 47 and has a kinship of 18.6%. He's bred by Jan Hellings and is owned by the brothers Van Manen te Ede. Nummer 50 is Gurben B. Hij wordt gereden door Jelmer Ketelaar. En u herkent hem aan de groene band om zijn arm. Gurben B. is een sterrenzoon van Rommert 498. Uit Dienke van Vieldzicht, een stermerrie uit onder 376. Fokker-eigenaar van Gurben B. is Abe Brandsma. Deze hengst is 4 jaar oud. Hij komt uit stam 70 en heeft een verwantschap van 18,2%. The number 50, that's Gurben B. He's a son of Rommert 498. And his dam is a star mare Dienke van Vieldzicht, a daughter of Honor 376. He's bred and owned by Abe Brandsma. Gurben is 4 years old. He descends from mare line 70 and has a kinship of 18.2%. Laten strekken. Overgang rijden naar die draf. A, grote volte, hals laten strekken.
Dan die overgang rijden naar die stap toe. Bij K van hand veranderen, over de diagonaal. Rustig aan aandraven op deze hand. Flapje op meenemen op deze hand. Ik ben hoeft maar bij hoor, dat hij niet zo aan de schot kleeft, Corina. Oh ja. Juist. Heel rustig die overgang rijden naar die draf toe. Ga je bij A even op een grote volte. A op die grote volte nog een keer hals laten strekken. Mooi op eigen benen voorwaarts laten lopen. Hals strekken. Op die grote volte. Even 2 keer rond. Overgang rijden naar die stap.
De derde groep van jonge hengsten. Nummer 10, Jaapie van de Annehoeve met Natasja Scholten. En zij draagt de oranje band om de arm. Nummer 11 is Lutze van de Grijpleets met in het zadel Ludo van der Weijden. En als hij binnenkomt zult u zien dat hij de groene band om zijn arm draagt. We have the third group of the stallions. Number 10 is Jaapie van de Annehoeve. His rider is Natasja Scholte and she wears the orange band on her upper arm. And number 11 is Lutzen van de Grijpleets. He's ridden by Ludo van der Weijden, and you can recognize him not only on his beard but also on his green Goedemorgen. band on the upper arm. Even een keer zo mooi ontspannen rondstappen. Binnendoor rijden. Door die hoek heen. Laten ze het hun eigen ding maar doen. Nummer 10 is Jaapie van de Annehoeve. Hij is een zoon van Tiemen 503 uit de bestfokkende Hilly van de Zuiderwaard. Model, sportpreferent, prestaties met 7 ster of hogere nakomelingen. De vader van de Hilly is Tjerk 328. Hij is gefokt door Sjaak en Annette de Wit uit Heemskerk en in eigendom van Jan en Jacqueline Kleinstra. Jaapie komt uit stam 2, hij is 3 jaar oud en heeft een verwantschap van 18,5%. Number 10 is Jaapie van de Annehoeve. He is a 3-year-old stallion from Mareline 2 and his kinship is 18.5%. His sire is Tiemen 503. His mother is the model, sport, preferent en prestatiemare Hilly van de Zuiderwaard. She is a daughter of Tjerk. His breeders are Sjaak en Annette de Wit and his owner is Jan en Jacqueline Kleinstra. Nummer 11 is Lutzen van de Grijpleets. Ook hij is 3 jaar jong, komt uit stam 30 en heeft een verwantschap van 17,9%. Lutzen is een zoon van Nane 492 uit Renske Richtje V, ster preferent prestatie, een dochter van Olof 315. De fokker-eigenaar van Lutzen is de familie Bauma uit Nes. With number 11, you see Lutzen of the Grijpleets. He's a son of Nane, and his dam is a star preferent prestatiemare from Olaf 315. His owner breeder is the family Bauma in Nes. Lutzen descends from Mareline 30. He's 3 years old and has a kinship of 17.9%. Even hand veranderen. Ook op deze hand even een keer over gaan rijden. Stap eraf. Zo even tempowisseling. Dan gaat het vooral om de overgang. Rustig en ontspannen terug kunt rijden. Aan je benen en aan je zit. En daar ook weer aan kunt laten dragen.
Ik wil voor jezelf even een keer een klokje meenemen op deze hand. Op die grote bolt even je hals laten strekken. Echt mooi lang ontspannen, eigen benen laten lopen. Uitschuiven, nog meer. Proberen handen te laten volgen. Maak even een overgang naar stap. Diagonaal van hand veranderen. En naar voren. Van je af. Aandragen. Op deze hand even aan galopperen. Deze hand rustig aan galopperen. Je grote bolt bij A. Op die grote bolt over gaan rijden naar die draf. Dan nog een keer hals laten strekken. In die draf op die grote bolten. Daarna overgaan naar die stap toe.
Over gaan rijden naar de stap. Het tweede viertal komt de baan binnen. En voor die jonge Henks is het wel zo makkelijk om het met z'n tweeën te doen. Inmiddels zijn we toe aan groep 4. Met nummer 3 Jitse K. gereden door Sabine van der Loenhorst. En zij heeft de oranje band om haar bovenarm. Voor zover het nog te zien is met het oranje shirt. En de nummer 13 is Jeppe Junior Roer Gergaard, gereden door Sibrun Minkema. En Sibrun heeft de groene band om. You see the fourth group. Number 3 is Jitse K. His rider is Sabine van der Loenhorst. And you recognize her for the orange band on her upper arm. Number 13 is Jeppe Junior Roer Gergaard. He's ridden by Sibrun Minkema. And he has the green band on his upper arm. Jitse K. is een zoon van Tiede 501 uit de Elske PB, een stamboekmerrie van Aan 416. Jitse K. heeft inmiddels een triple A al achter zijn naam staan. Dankzij een prachtige 83,5 punt in zijn aangespannen IBOP.
Hij komt uit stam 50, is 3 jaar jong en is 17,8% verwantschap. De fokker van Jitse is de heer Koppes uit Spierdijk en de eigenaar is de familie Volmer uit Lunteren. Here you see the number 3, that's Jitse K. He already has a AAA predicate because of his 83.5 EBOB score in driving. He descends from Mareline 50, is 3 years old and has a kinship of 17.8%. Jitse is a son of Tide and his mother is a daughter of Aan 416. His breeder is Koppes and the owner is the family Volmer in Lunteren. Jeppe junior is een 3-jarige jonge hengst uit de stam 38. Hij heeft een verwantschapspercentage van 16,9%. Jeppe is een zoon van Heike 482 uit Liberty of Wesselton. Een ster AA Merrie van Standard 447. De fokker is de familie Polsen uit Valborg in Denemarken en de eigenaar is de Kermeise Bauma uit Oldenborn. With number 13 you see Jeppe Junior. He's a son of Heike and his mother is a star AA mare from Standard 447. He comes from Mareline 38 and has a kinship of 16.9%. Also, Jeppe Junior is 3 years old. He's bred with the family Polsen in Denmark and is owned by Kermeise Bauma in Oldenborn. Hier bij A op die grote volte. Op die grote volte overgang rijden naar die draf toe. In die draf op die grote volte hals laten strekken.
teugels op maat maken. Even aandraven, deze hand even aangalopperen. Mag je bij Aapie grote volte. Op die grote volte over gaan rijden naar die draf toe. In die draf nog een keer hals laten strekken. Dan die overgang rijden naar die stap. Kijk maar even dicht bij de camera. Zo dadelijk zal de vijfde groep de baan binnenkomen. Het vijfde tweetal. We hebben na groep 7 een pauze van pak een meter rond 10:30 tot 11:15. In die tijd zullen ook de oudere hengsten die veterinaire check doen en nog op exterieur beoordeeld worden. Dat wordt niet via de livestream uitgezonden. Dus dat betekent dat we een even iets langere pauze inlassen. We are now at group 5. We'll have a short break, of a bit longer break after group 7 from 10:30 until about 15 minutes after 11. Groep 5, nummer 20, is Kjeld H. Met in het zadel Jacob van der Heijden en u herkent hem aan de oranje band om zijn arm. En nummer 36 is Hidde van Oostenburg met Corina van der Bunt. En haar herkent u aan de groene band. Number 20 is Kjeld H. With Jacob van der Heijden. You recognize him with the orange band on the upper arm. Number 36 is Hidde van Oostenburg. En in de saddle Corina van der Bunt. With the green band. Mooi even stappen, even een hand veranderen. Niet te stijf door de hoek heen.
aanhouden. Even op een hand veranderen. Nummer 20 is Kjeld H., zoon van Tjebbe 500 uit de sterpreferente Twirre H., een dochter van Fritse 423. Kjeld komt uit de stam 12. Hij is 3 jaar oud en heeft een verwantschap van 18%. Kjeld is gefokt door mevrouw Hageman Buitenhuis uit Dalfsen en in eigendom van Ed Constant in Kwaardijk. Number 20 is Kjeld H. He's a son of Tjebbe 500. His mother is a star preferent mare, Twirre H., sired by Fritse 423. Kjeld is from mare line 12. He's 3 years old and has a kinship of 18%. He's bred by Mrs. Hageman Buitenhuis in Dalfsen and owned by Ed Constant. Met nummer 36 Hidde van Oostenburg. Hidde is 4 jaar, hij komt uit stam 25 en heeft een verwantschappercentage van 18,3%. Hidde is een zoon van Menne 496 uit Elbrich van Oostenburg, een stermerrie van Andries 415. Gefokt door Arie en Aukje de Hoek uit de Drachtse Compagnie en in eigendom van mevrouw Sharon van Manen uit Ede. With number 36 you see Hidde van Oostenburg, a star stallion of 4 years old from mare line 25 and he has a kinship of 18.3%. He's sired by Menne 496. His mother is Elbrich van Oostenburg, a star mare from Andries 415. Hidde is bred bij Arie en Aukje de Hoek. And his owner is Sharon van Manen uit Ede.
dat hij naar je hand toe wil. Hè? Nog een fractie meer lengte terug. Grote polte, overhangrijden naar die trap. Daarna overhangrijden naar de stap, over de diagonaal van hand veranderen. Als je voor jezelf aandraven, op deze hand aangalopperen. Haal de grote polte. Overhangrijden naar die trap. Op je grote polte nog een keer hals laten strekken in die trap. Overhangrijden naar die stap.
In groep 6 ziet u het volgende tweetal binnenkomen. Met nummer 15 Jasper. Gereden door Marijke Boele. En voorzien van de oranje band om haar arm. En nummer 19 is Jan K. Gereden door Tao Negishi. En hem herkent u aan de groene band. Group 6, the numbers 15 Jasper with Marijke Boelen. En number 19 Jan K. with Tao Negishi. Nummer 15 is Jasper. Sterhengst van 3 jaar uit stam 99. En heeft een verwantschap van 18,2%. Jasper is een zoon van Alwin 469 uit Hieke van de Peesterhoeve. Een ster dubbel A merrie van Pier 448. Jasper is gefokt door J. Lopers uit Alteveer en in eigendom van de familie Vos uit Wijk en Aalburg. With number 15, you see Jasper. He's 3 years old, descends from male line 99 and has a kinship of 18.2%. Jasper is a son of Alwin 469 and his mother is Hieke van de Peesterhoeve. She's a star double A mare from Pier 448. He's bred by J. Lopers and owned by the family Vos in Wijk en Aalburg. Nou, u heeft naast beeld ongetwijfeld over ook geluid. En u hoort er dat Jan K. er zin in heeft. Jan K. is de nummer 19. Een 3-jarige hengst uit stam 129 met een verwantschap van 18%. Ook Jan is een zoon van Alwin 469. En zijn moeder is Elbrich van Oudloep. Ster preferente triple A merrie van Monte 378. En gefokt en eigendom van Hendrik Kuper uit Oosterend. With number 19 you see Jan K. He's 3 years old from mare line 129 and has a kinship of 18%. He's sired by Alwin 469 and his dam is Elbrich van de Oudloep. She's a star preferent triple A mare from Monte 378. Jan is bred and owned by Hendrik Kuper from Oosterend.
vak dat je dat ook weergeeft, dat je je hand mee wil nemen naar voren toe. Niet sneller, niet sneller. Iets meer de hand willen volgen als kan. Goed zo, mag je dan een keer van hand veranderen? Even van hand veranderen. Mag je op je rechterhand een galopje meenemen? En dan weer proberen dat hij wat uitschuift naar de bodem. Hè? Iets meer naar laag en je hand volgen. Beetje binnenhoekslag. Binnenhoekslag proberen en kun je makkelijker in je klop houden. Een beetje naar de schotten, maar gaat hij best. Juist, goed zo. En bij A grote volte, overgang rijden naar die draf. Mag je hem daar even een keer op je grote volte hals laten strekken. Over de diagonaal van hand veranderen. Juist. Stappen. Mag je op deze hand rustig aandraven. En aangalopperen op deze hand. Aangalopperen.
naar voren galopperen. Juist, juist. Eindelijk. Zo. A, grote volte. Op die grote volte overgang rijden naar die draf. Daarna even hals laten strekken op de grote volte. 2 keer rond. Daarna overgang naar stap. Ja, in de groep 7 is alle aandacht voor nummer 12. Levi van Dulven met Ludo van der Weijden. De nummer 28, Jackson uit de Grachten, is afgemeld voor deze voorrijdag. Die zullen we hopelijk de volgende voorrijdag weer zien. Here you see number 12. It's the only stallion in this group. Number 28 is absent. So we have all the attention for Levi van Dulven with Ludo van der Weijden. Levi is 3 jaar. Hij komt uit de stam 10 en heeft de verwantschap van 18,2%. Hij is een zoon van Tiede 501 uit Imkje van Panhuis, model preferent AAA. En Imkje is een dochter van Jasper 366. Levi is gefokt door mevrouw Gabrielle van Tilburg en in eigendom van Willem Lokhorst. Number 12 is Levi van Dulven. He descends from Mareline 10, 3 years old and has a kinship of 18.2%.
Levi is a son of Tide 501 and also Imke van Panhuis. She is a model preference AAA mare from Jasper 366. Levi is bred by Mrs. Gabrielle van Tilborg and owned by Willem Lokhorst.
Dankjewel Levi en Ludo. Ondanks dat jullie alleen waren, keurig gedaan. Dames en heren, wij gaan even pauzeren. Korte pauze en daarna worden de wat oudere hengsten gecheckt veterinair. Dat betekent dat we tot ongeveer 11:15 uit de lucht gaan. En dan zijn we weer bij u terug met groep 8. We have a break until 11:15 and then we'll be back with group 8. See you later.
Ja, goedemorgen dames en heren, daar zijn we weer. Iets later, wat zeg ik, een kwartiertje later dan voorspeld. De veterinaire check en ook het exterieur beoordelen van de oude hengsten duurde toch iets langer als gedacht. Maar inmiddels zijn we bij groep 8 aanbeland. Het tweetal jonge hengsten met nummer 40, Gerrit R.V. Met Masha de Vries Dijkman. En een oranje band om haar arm. En met nummer 43, Gijs K. Met Merle Veurink en de groene band. Probeer in de stap deze weer voldoende op lengte te krijgen. Kijk. Doe maar even van hand veranderen. Door de nek heen en dan proberen, juist. En dan nog iets meer loslaten, dat hij nog, juist, even eraan pakken en dan weer los. Dat hij naar de grond gaat, op lengte. Dat hij probeert je hand te volgen. Doe maar van hand veranderen hoor, stap maar mooi door. Met nummer 40 Gerrit R.V. 4 jaar jonge hengst uit stam 110 met een verwantschap van 18%. Gerrit is een zoon van IJzer 489 en zijn moeder is een stermerrie van Harmen 424. Juist, mooi vrijhouden van de kant. De fokker is mevrouw Van der Meulen-Veenje en de eigenaren van Gerrit zijn KCF Farms, Stal Chardon en David en Brenda Bradshaw. Als je naar rechts kijkt, moet je links bouwen. Here you see number 40. He's a 4-year-old stallion from mare line 110 and his kinship is 18%. Gerrit is sired by IJzer 489 and his dam is Nienke RV, a star mare from Harmen 424. Gerrit is bred by Mrs. Van der Meulen and owned by KCF Farms, Stal Chardon and David and Brenda Bradshaw in St. Thomas, Ontario in Canada. Alles wat je pakt van jong weer proberen dat je dat af laat vloeien naar voren toe. Met nummer 43 Gijs K. 4 jaar uit stam 15 met een verwantschap van 17%. Gijs is een zoon van Omer 493 uit Jasminica, de stermerrie van Fritse 423. Gijs is gefokt door de familie Kruis en in eigendom van Merle Veurink uit Hengelo, die de hengst ook voorstelt. With number 43, this is Gijs K, a son of Omer, and his dam is a star mare from Fritse. Gijs is bred by the family Kruis and owned by Miss Veurink, Merle Veurink, and she's riding the stallion also. Gijs is 4 years old. He is from dam line 15 and has a kinship of 17%.
Groep 9 met nummer 44 Gilbert van Zeeland met Lieke Lux. En een oranje band om haar arm. En nummer 45 Hidde van Stal Bellefleur met Demi van Nuis in het zadel. En Demi heeft de groene band om haar arm. Mooi alle twee op de linkerhand staan. En een beetje snel aan de hand veranderen. Proberen even maar de ontspanning. Doe iets dicht langs de kant. Niet langs de kant. Al binnen doorrijden. Grote boven. De ene kant van het rijden aanhouden. Dus doorplaatsen aan het voorstellen. Dat is een beetje ontspanning. Dan krijg je alleen maar even doorrijden. Gilbert van Zeeland is 4 jaar oud. Hij komt uit de stam 103 en heeft een verwantschap van 17,8%. Gilbert is een zoon van Epke 474 uit Charlotte van de Wemen. Een sterpreferente merrie van Nikle 309. Gilbert is gefokt en in eigendom van Ralf Munitsk uit Hozena. With the number 44 you see Gilbert from Zeeland. He is 4 years old and descends from mare line 103 and his kinship is 17.8%. His sire is Epke 474. His dam is a star preferent mare from Nikle 309. His breeder and owner are the same person, and that's Ralf Munitsk from Hozena. Nummer 45, Hidde van Stal Bellefleur. 4 jaar jong, uit stam 50 en met een verwantschap van 17,7%. Hidde is een zoon van Mijnte 490 uit Nelly van het Rijtfield. Een kroon AA merrie van Torben 466. Gefokt door Wim Derksen en in eigendom van Staljede Vledder en SD Stables. You see number 45. His name is Hidde van Stal Bellefleur. He's 4 years old. From mare line 50 and he has a kinship of 17.7%. Hidde is a son of Mijnte 490 out of Nelly van het Rijtfield, a crown mare with double A predicate. She's a daughter of Torben 466. Hidde's breeder is Wim Derksen en de stallion is owned bij Stal Jede en SD Stables.
doorgelopen over aan rijden naar die trap. En wat die korte zeiden, die stappen, de hand veranderen. De hand veranderen. Mag je tultjes weer op maat maken. Aangel, aandraven. Weer op dit kant. A grote volte. Overgang rijden naar die draf toe. Even hals laten strekken. En in het hals strekken overgang rijden naar die stap. Inmiddels aangeland bij groep 10. Met nummer 5 Kalou van Visser. Gereden door Sabine van der Loenhorst. En Sabine heeft de oranje band om haar arm. Met nummer 18 Jort de H. Gereden door Manon Jansen. En Manon is te herkennen aan de groene band om haar arm.
This is group 10, the numbers 5 and 18. Number 5 is Kalou van Visser with Sabine van der Loenhorst. And Sabine wears an orange band on her upper arm. With number 18 it's Jort de Ha with rider Manon Jansen. And she has the green band on her upper arm. Keer naar een stukje op lengte, Manon. Zo. Ontspannen. We hebben elkaar lang gestaan. Goed. Mag je rustig aan aandragen? Kalou van Visser is 3 years old. Het is een jonge hengst van 3 jaar. Uit de stam 2 met een verwantschap van 18,3%. Hij is een zoon van Tide 501 en zijn moeder is Laganza van de Honshoeve. Een stermerrie uit Maurus 441. Kalou is gefokt en in eigendom van Tieme Visser in Lunteren. You see number 5, Kalou van Visser. He is from Motherline 2 and has a kinship of 18.3%. Kalou is a son of Tide 501. His mother is Leganza van de Honshoeve, a star mare from Maurus 441. Kalou is bred and owned by Tieme Visser in Lunteren. Met nummer 18 Jort de Ha. 3 jaar uit stam 22 en met een verwantschap van 18,1%. Jort is een zoon van Jurre 495. En zijn moeder is Weda Lieke. Een stamboekmerrie met een A-predicaat van Hessel 480. Jort is gefokt en in eigendom van Jelle de Haan en Anissa Krol uit Sint-Anna-parochie. You see number 18, Jort de Ha, a stallion of 3 years from Motherline 22 and a kinship of 18.1%. Jort is a son of Jurre 595 and his dam is a studboek A predicate mare from Hessel 480. His owner breeder is Jelle de Haan and Anissa Krol from Sint-Anna-parochie.
Zullen we weer een maat maken? Deze hand handhaven, deze hand weer aanhouden weer.
We wachten even op de hengsten van groep 11. En groep 11 is de laatste groep voor de pauze. En dan gaan we even een pauze houden tot 1:30, is de bedoeling. En daarin zit ook die veterinaire en exterieurkeuring voor de wat oudere hengsten. Ladies and gentlemen, we are waiting for the horses from group 11. These are the last two young stallions for our break. And we will have a break until 1:30. And in the break also the veterinary curing and check of the a little bit older young stallions. Vandaag zult u van onze jury niet erg veel horen. Zij gebruiken deze eerste voorrijdag vooral ook om heel veel te bekijken van de jonge hengsten. Pas na de tweede voorrijdag die in juli zal plaatsvinden, gaan zij wat informatie uitwisselen met de eigenaren van de hengsten. En de derde voorrijdag, en dat zal zijn op 12 augustus, dan wordt bekend welke hengsten doorgaan naar het centraal onderzoek. In this first presentation days, we won't hear the judges very much. They spend their time watching and analyzing the results of the young stallions. The second presentation day, of course, they will have a talk with the owners of the stallions. But at the third presentation day, so it will be held the 12th of August, then they will tell us which stallions go a step further and get an invitation for the central examination. And then, you know, the total selection time takes about 1 year. From the first viewing until having a great number behind the name. Daar zijn ze, groep 11 met nummer 2 Jelle van Meulunteren met Corina van den Bunt en de oranje band om haar arm. En met nummer 32 Jonker van de Heemstede. En u had het ongetwijfeld gezien dat het Ludo van der Weijden is. Met de groene band om de arm. Jelle van Meulunteren is de nummer 2. Hij is 3 jaar, komt uit stam 15 en heeft een verwantschap van 18,6%. Jelle is een zoon van het Tiemen 503 en zijn moeder is Renske C., sterpreferent en de volle zus van Mijnte 490. Moeders vader is Beert 411. En de fokker-eigenaar van Jelle is Arno Thomas uit Lunteren. With number 2 you see Jelle van Meulunteren, a star stallion of 3 years old from mare line 15. And this kinship is 18.6%. Jelle is sired by Tiemen 503. And his dam is Renske C., star preferent and a daughter of Beert 411. Renske is also a full sister to Mijnte 490. Jelle is owned and bred by Arno Thomas in Lunteren. Even
Met nummer 32, Jonker van de Heemstede. Jonker is 3 jaar, komt uit de stam 50 uit de Boszorglijn en heeft een verwantschapspercentage van 18,2%. Jonker is een zoon van Johannes 484 en zijn moeder is Lady Nora van de Heemstede, een stermerrie van Norbert 444. En de hengst is gefokt in eigendom van mevrouw Joke Peeklanser uit Houten. With number 32, this is Jonker van de Heemstede. He's 3 years old, from dam line 15, and his kinship is 18.2%. Jonker is saaid bij Johannes 484, and his dam is Lady Nora van de Heemstede, a star mare from Norbert 444. The breeder and owner of Jonker is Mrs. Joke Peeklanser in Houten. Achterkeer bij A op je grote volte, op je grote volte hals laten strekken. Op je grote volte dan een overgang maken naar die stap. En over de diagonaal van hand veranderen. Zo, van en hand en door laten stappen. Goed zo. Oh, bravo.
aandraven. Deze hand even een keer aangalopperen. Zo. Juist. Eind buiten benen houden. Even bij aapje grote volte. Op die grote volte zo die overgang rijden naar die trap toe. Ik heb nog niet zo lang onder staan. Nou, met het verlaten van de baan van Jelle van Meulunteren gaan we een pauze houden. En die gaat duren tot 1:30. Dus over dik een uur zien we u graag weer terug. Ladies and gentlemen, we are going to have a break now. And we would like to see you back at 1:30.
Ja. Ja, niet meteen weglopen. Gefeliciteerd met je verjaardag. Piet heeft nog wat leuks voor je. Nou, je wordt maar 1 keer 25. Piet, ik denk dat je het straks maar even... namens iedereen hier, lieve Greetje, hartelijk gefeliciteerd met je verjaardag. Dat je de hele dag moet werken, dat was natuurlijk niet helemaal de bedoeling, maar je krijgt in ieder geval een prachtige bos bloemen mee. Dames en heren, we zijn na de pauze beland. En we gaan door met groep 12, tweetal jonge hengsten, nummer 37. Dat is Hielke L.W. met Marcia de Vries-Dijkman. En nummer 38, Hilbrand van Zwiggem. En die is met Corina van de Punt. Moet zo even lekker zo doorstappen. Dan doen we even een hand veranderen. Met nummer 37, Hielke L.W. 4 jaar, afkomstig uit de stam 1 en met een verwantschap van 18%. Hielke is een zoon van Jurre 495. Zijn moeder is Hester L.W., een stermerrie van Jisse 433. Hielke is gefokt door de familie Ludema uit Witmarsum en in eigendom van Stal Chardon en Hans-Jürgen Niemeyer in Jorwert. With number 37, you see Hielke L.W. Hielke is 4 years old and descends from mare line 1. His kinship is 18%. Hielke is a son of Jurre and his dam is Hester L.W., star mare from Jisse. The breeders are the family Ludema, specialized in mare line 1. And the owner is Stal Chardon en Hans-Jürgen Niemeyer. Nummer 38 is Hilbrand van Zwiggem, sterhengst van 4 jaar uit stam 32 met een verwantschap van 16,8%. Hilbrand is een zoon van Heike 482. Zijn moeder is Lies van Zwiggem, een stermerrie van Standard 447. Hilbrand is gefokt door Joop Veenstra uit Zwiggem, die eigenlijk er sport van maakte om met onverwante hengsten te fokken. Eigenaar is Rudy Rienstra uit Wommels. Het is nummer 38, Hilbrand van Zwiggem, Young Star Stallion of 4 years.
He's from Mareline 32 and his kinship is 16.8%. Hilban Sayed by Heike 482 and his dam is a star mare from Standard. His breeder is Joop Veenstra and he was sort of specialized in breeding with stallions with a low kinship. Owner is Rudy Rienstra. Heel rustig aan aandraven weer. Deze hand even aangroeperen. Nog even een rondje. Hals laten strekken op de grote volte. Heel goed, dames. Op aanrijden, stap.
Het tweetal uit groep 13. Dat is nummer 4, Krekwak-Wauw van de Drie Hoeves. Met Lieke Lux. En Lieke heeft een oranje band om haar arm. Met nummer 17, Jannes van Lapieneburg. Met Jelmer Ketelaar. En Jelmer heeft een groene band om zijn arm. HUC Group 13, number 4, Krekwak-Wauw van de Drie Hoeves. With his rider Lieke Lux. And you can recognize Lieke on the band on the upper arm. Number 17 is Jannes van Lapieneburg with Jelmer Ketelaar. Jelmer has the green band. Een stukje aandraven. Even rustig maken naar achter op die grote pols bij aan. Even wat makkelijker. Daar rondrijden en achter in de bak een stukje meer ontspannen. Hier achter op die grote polte. Nummer 4, Krekwak-Wauw van de Drie Hoeves, komt uit de stam 24. Hij is 3 jaar oud en heeft een verwantschap van 18,1%. KWW is een zoon van Jurre 495. En zijn moeder is Namke van Stoks. Op die grote polte. Een eerste premie Stermerrie van Peert. De hengst is gefokt door E. ten Asbroek en M. van Waard uit Willemsoord en in eigendom van Albert Lux en T. Schever uit Diever. The number 4 is a 3-year-old stallion from Mareline 24 and he has a kinship of 18.1%. He's a son of Jurre 495 and his dam is a first premium star mare from Beert 411. De breeder is E. ten Asbroek en M. van Waard en de owner is Albert Lux en T. Schever uit Diever. Weer gehoorzaam maken, weer overrijden, stappen en aandraven. Even aandraven, Lieke. Even hand veranderen. Niet blijven hangen. Als je blijft hangen aan die binnenkant. En nummer 17 is Jannes van Lapieneburg, Ophouden. zoon van Jurre 495 en zijn moeder is Gesina van Lapieneburg, model AAA, dochter van Maurus 441. De fokker-eigenaren van Jannes zijn vader Jan en zoon John Poot uit Hillegom. Jannes komt uit de stam 50. Hij is 3 jaar en heeft een verwantschapspercentage van 17,9. With number 17 you see Jannes van Lapieneburg. He's 3 years old. Has a kinship of 17.9% and he descends from dam line 50. Jannes is a son of Jurre 495 and his dam is a model AAA mare from Maurus 441. The breeder owners of Jannes are father Jan and son John Boot. En proberen maar uit te schouwen. Rechtsbuigen, rechtsbuigen, niet aan de buitenvleugel. Rechtsbuigen, Lieke. Rechtsbuigen.
loskneden aan die rechterkant. Je houdt te veel aan de rechterteugel vast. Weer wat naar voren te denken. Hij loopt een beetje op de handrem, dus galoppeert pas je naar voren en vang ik dan weer op. Pas je naar voren rijden en weer op. Zo. Van je handen afblijven, naar je handen toe gaan. En dan aan die handen. En dan maak meer lekker rijden. Hou maar je been, hou maar je been. Hou maar je been, Jelmer. Hand voor, hou maar je been. Hou maar je been voor. En dan weer links helaas. Apen, grote volte. Grote volte, hals laten strekken. Iets nou zo naar links toe bouwen.
Het tweetal uit groep 14 in de baan. Dat is nummer 6, Jeen van der Marren met Annette Verbeek. En Annette die draagt de oranje band. En nummer 9, Kameraad SR met Sabine van der Loenhorst. En Sabine heeft de groene band. Nummer 6, Jeen van der Marren. 3-jarige hengst en komt uit stam 15, heeft een verwantschapspercentage van 18,1%. Jeen is een zoon van Johannes en zijn moeder is een stermerrie, dynamieke dame, van een dochter van Maurus 441. Fokker-eigenaar is de familie Sipma uit Aalsum. Een dynamieke dame is niet alleen ster, maar ook voorlopig kroon. Number 6, Jeen van der Marren. He is a 3-year-old stallion from dam line 15. And his kinship is 18.1%. Jeen is a son of Johannes 484. And his mother is a dynamic dame. She's preliminary crown. And a daughter of Maurus 441. Jeen is bred and owned by the family Sipma uit Aalsum. En met nummer 9, Kameraad SR. Hij is 3 jaar, hij komt uit stam 50 en heeft een verwantschapspercentage van 17,9%. Kameraad is een zoon van Tiemen 503 en zijn moeder is Veerle SR. Kroon Sport en een triple A-merrie die 83,5 punten in haar IBOP haalde. Veerle is een dochter van Torben 466. De fokker van Kameraad is Sjoerd Ruiter en de eigenaar Alfonso Vrolijk. Nummer 9. De stallion is Kameraad SR. He's 3 years old and descends from mare line 1550. His kinship is 17.9%. He is a son of Tiemen 503 and his mother is Veerle SR. Crown Sport mare with a triple A predicate with 83.5 points in her IBOP. The breeder of Kameraad is Sjoerd Ruiter and his owner is Alfonso Vrolijk.
stappen, over diagonaal van hand veranderen. Groep 14 verlaat de baan en groep 15 komt binnen. Met 2 hengsten nummer 33.
King van het Zuidereind, gereden door Jacob van der Heijden, die de oranje armband om heeft. En nummer 46, Hertog Jan af Sortemozegaard met Marieke Okkema, die de groene band om haar arm draagt. Nummer 33, King van het Zuidereind, is 3 jaar. Hij komt uit stam 2 en heeft een verwantschapspercentage van 16,3. King is een zoon van Omer 493 en zijn moeder is Jitske Uteriden en zijn stermerrie van Ulrik 383. King is gefokt en in eigendom van L. Vermeer uit Baren. Here you see number 33. His name is King van het Zuidereind. He's 3 years old and from Dam Line 2. His kinship is 16.3%. King is sired by Omer 493. His dam is Jitske Uteriden, a star mare from Ulrik 383. King is bred and owned by L. Vermeer in Baren. Met nummer 46, Hertog Jan af Sortemozegaard. Hertog Jan is 4 jaar. Hij komt uit stam 128 en heeft een verwantschapspercentage van 18,3%. Hij is een zoon van Mijnte 490 en zijn moeder is Queen Sheila af Sortemozegaard. Een stermerrie van Tjalle 454. Hertog Jan is gefokt door Stoeterie Sortemozegaard in Goedbjerg in Denemarken en in eigendom van de familie Agema Siegerswoude. Age Okkema in Siegerswoude. Number 46 is a stallion of 4 years. It's Hertog Jan af Sortemozegaard from Dam Line 128. His kinship is 18.3%. Hertog Jan is sired by Mijnte 419. His dam is Queen Sheila of Sortemozegaard, a star mare from Tjalle 454. Hertog Jan is bred in Denmark at Stoeterie Sortemozegaard in Goedbjerg. And he's owned by the familie Age Okkema uit Siegerswoude.
rug iets aan het been houden, dat hij naar voren blijft gaan. Je rug niet aan, maar even. Mooi, naar voren. Jacob. Weer even aangelopen. Aardje grote volte, aardje grote volte. Overgang rijden naar die draf. Op je grote volte je hals laten strekken. Overgang rijden naar die stap toe. Over diagonaal van hand veranderen. Rustig aan aandragen. Deze hand aangeloperen. Iets naar voren houden. Bij aangelopen volgen. Volgen naar de trap. En dan moet je hals aansteken op zo'n volgende trap. Daarna overgang naar bij de stap.
En weer door met de groep 16. De nummers 34 en 39. 34 is Hendrik van der Ridderdiek. Met in het zadel Jelmer Ketelaar. Hij draagt de oranje band. Nummer 39 Hidde van Dulven met Ludo van der Weijden. En Ludo heeft de groene band om. Number 34 is Hendrik van der Ridderdiek. With his rider Jelmer Ketelaar. Jelmer has the orange band. And number 39 is Hidde van Dulven with Ludo van der Weijden. Dan maar stappen, even hand veranderen. And he has the green band on his upper arm. Nummer 34 is Hendrik van der Ridderdiek. Met Jelmer Ketelaar. En Jelmer heeft geen band om. Dus daar is hij aan te herkennen. Hendrik van der Ridderdiek is 4 jaar. Hij komt uit de stam 50. En heeft een verwantschapspercentage van 18%. Hendrik is een zoon van Alwin 469. En zijn moeder is Lisa van Penjum, een stamboekmerrie van Gjalt 426. Hendrik is gefokt en in eigendom van de familie Duiven Lettinga uit Hartwerd. Number 34 is Hendrik van der Ridderdiek with Jelmer Ketelaar in the saddle. And Jelmer doesn't wear a band on his upper arm, so that's how you can recognize him. Hendrik is 4 years old. He's from dam line 50. And he has a kinship of 18%. He's sired by Alwin 469. His dam is Lisa van Penjum, a daughter of Gjalt 426. Hendrik is bred and owned by the family Duiven in Hartwerd. Met nummer 39, Hidde van Dulven. 4 jaar uit merrielijn 50. En met een verwantschap van 17,7%. Hidde is een zoon van Marcus 491. En zijn moeder is Lief van Dulven, een kroonsport AA merrie van Gjalt 426. Hidde is gefokt door mevrouw Gabrielle van Tilborg en in eigendom van Hendrik Eppinga. With number 39, you see Hidde van Dulven. He's 4 years old and he comes from dam line 50. His kinship is 17.7%. Hidde is sired by Marcus 491. His dam is Lief van Dulven, a crown sport AA mare from Gjalt 426. Hidde is bred by Mrs. Gabrielle van Tilborg and owned by Hendrik Eppinga in Oudemeerde.
Trapje overgaan. Even over de diagonaal bij K-weg mijn hand veranderen. Rustig aan op deze hand aandraven. Even op de linkerhand aan galopperen. Hier bij A op die grote volte, overgang rijden naar die trap toe. Overgang rijden naar die stap. En dan is je hals laten trekken. Hendrik en Hidde verlaten de baan en maken ruimte voor groep 17. Het tweetal hengsten, nummer 41 Hielke van Bokkum en nummer 47 Imme R. van Detgem.
Ja, daar zijn ze. Met nummer 41 Hielke van Bokkum. Met in het zadel Harmina Holwerda. En zij heeft de oranje band om haar arm. Met nummer 47 Ime R. van Detgem. Met Miranda Venema. En Miranda draagt de groene band. These are the two stallions for group 17. Numbers 41 Hielke van Bokkum. Within the saddle Harmina Holwerda. And she wears the orange band on her upper arm. And number 47 is Ime R. van Detgem. And with Miranda Venema. And she wears the green band. Hielke van Bokkum is 4 jaar oude hengst uit stam 110. Zijn verwantschapspercentage is 17,1%. Vader van Hielke is Omer 493 en zijn moeder is Zwaantje van Bokkum, model preferent AA, een dochter van Onne 376. Grootmoeder van Hielke is, mag ik wel zeggen, de befaamde Annegje van Bokkum, die alle predicaten die er maar denkbaar zijn heeft gehaald. Model, sportelite, preferent prestatie, AA. Hielke is een eigendom van Bouke de Boer en Lucille van der Kooi. With number 41 you see Hielke van Bokkum. He's a stallion of 4 year from dam line 110. His kinship is 17.1%. He's sired by Omer 493 and his dam is Zwaantje van Bokkum. She's a model preferent AA mare from Onne 376. Hielke is bred and owned by Bouke de Boer and Lucille van der Kooi. And he is a grandson of the, well, you can say, famous Annegje van Bokkum. The mare who had all the predicates you can wish for. Model, sport, elite, preferent, prestatie, AA. And living a happy life in South Africa. Met nummer 47, Ime R. van Detgem. Ime is 4 jaar, hij komt uit Merriestam 50 en hij heeft een verwantschapspercentage van 18%. Ime is een zoon van Nane 492 en zijn moeder is Renske J. van Detgem, kroonpreferent AA, een dochter van Olof 315. De grootmoeder van Ime is kroonjuweel en de moeder van Johannes 484, Femke van Detgem. Fokker is Sein Johannes en Tiwinia Bakker. Eigenaar is mevrouw Leni Heitema en Ramon Ayala uit Wons. You see number 47, Ime R. van Detgem. He's 4 years old and descends from Mareline 50. His kinship is 18%. He is sired by Nane 492 and his dam is Renske J. van Detgem, an Olaf 350 daughter.
She's a Crown Preference and Double A. The grandmother of Ime is also the mother of Johannes 484. En dat is Femke van Detjem Star Preferent Prestatie. Een dochter bij Oepke. Ime is bred bij Johannes en Tivinia Bakker. En owned bij Mrs. Leni Heitema en Ramon Ayala Wons. Over diagonaal, uitgestrekte stap, lekker door het lichaam heen. Rustig aan aandraven. Op de rechterhand een keer aangalopperen. Je hebt A grote volte, op die grote volte over gaan rijden naar die arbeidsstraf. Die grote volte een keer hals laten strekken. 1 keer rond, daarna over gaan rijden naar die arbeidsstap.
De hengsten uit groep 18. Nummer 14 is Jaldert van Stalvrolijk met Tao Nekishi. Tao heeft de oranje band om zijn arm. En nummer 21 is Jelke H. Jelke wordt gereden door Sabine van der Loenhorst en Sabine heeft de groene band om de arm. Rustig aan laten draven. Met nummer 14 Jaldert van Stalvrolijk. Jaldert is 3 jaar en hij komt uit stam 25. Hij heeft een verwantschap van 18%. Jaldert is een zoon van Tjebbe 500. En zijn moeder is Leida van Steendans Ster, een dochter van Andries 415. De fokeigenaar van Jaldert is Alfonso Vrolijk. With number 14, you see Jaldert van Stalvrolijk. He's 3 years old from dam line 25 and his kinship is 18%. Jaldert is a son of Tjebbe 500. His dam is Leida van Steendans, a star mare from Andries 415. Jaldert is owned and bred by Alfonso Vrolijk. Je overgang rijden naar die stap. Van die stap weer aandraven. Overgang. Rijden waar de ontvangen blijft en niet de lucht in handen. Zo, en ontspannen. Ja, beter. En met nummer 21 nog een zoon van Tjebbe 500. Jelke H. Zijn moeder is Irma H. een stermerrie van Deutschen 420. Jelke komt uit de stam 103. En hij heeft een verwantschapspercentage van 17,4%. Jelke is gefokt door H.N. Hettinga uit Blesdijken en in eigendom van de gebroeders Tank uit Vragender. Number 21 is Jelke Haar. He's 3 years old and his motherline is 103. His kinship 17.4. Jelke is a son of Tjebbe 500 and his dam is Irma H, a star mare from Deutschen 420. Iets meer die hand mee laten nemen. Jelke's breeder is H.N. Hettinga uit Blijsdijken en the owners are the brothers Tank in Vragender.
meenemen op je rechterhand. Buitenbeen, juist. En naar voren. Dat is beter, op die lengte laten houden. Wel aan je been houden. Ja, je bent dat je dan naar voren toe denkt. Afrovolte, ophangen naar die arbeidstrap. Rustig een keer aandraven op je linkerhand. Klopje meenemen linksom. Binnen. Iets aan je binnenbeen proberen te houden. Gooi je niet uit. Blijf lopen. Mooi aan je been houden naar voren, naar voren, naar voren, naar voren. Even op de grote volte, opgaan rijden naar die trap. Even rond je hals laten strekken op lange teugel. Goed voorwaarts door het lichaam laten lopen. Daarna overgaan rijden naar die stap. Overgang rijden naar die stap. Je hebt gekozen. En met deze groep zijn we toe aan een korte pauze van 15 minuten. En dan zijn we weer bij u terug. With this group we have a short break, 15 minutes. We'll be back at about 3 o'clock.
Na de pauze starten we groep 19 met alleen nummer 7. Nummer 16 is uitgevallen, dus nummer 7, Jurre van de Arebohoeve met in het zadel Jelmer Ketela. Jelmer heeft een oranje band om, maar ook zonder die band hadden we natuurlijk wel herkend. Naast nummer 16 zijn er ook nummer 8, 22 en nummer 28 niet aanwezig, waardoor de groep van jonge hengsten die vandaag gepresenteerd worden op 46 komt. Met nummer 7 Jurre van de Arebohoeve. Een sterhengst van 3 jaar uit stam 120 en zijn verwantschap is 17,5%. Jurre is een zoon van Ulbran uit de stermerrie Tekla van de Arebohoeve en zij is weer een dochter van Epke 474. Jurre is gefokt door Reind Arends uit de Bijlen en in eigendom van de familie Age-Okkema uit Siegerswoude. Number 7 is de 3-year-old Jurre van de Arebohoeve. Jurre descends from mare line 120 and his kinship is 17.5%. Jurre's sire is Ulbran 502 and his dam is Tekla van de Arebohoeve, a star mare from Epke 474. Jurre's breeder is Rein Arends en Jurre is owned bij de familie Age-Okkema Siegerswoude.
Dapper en laat maar hals trekken. Groep 20 met de twee jonge hengsten nummer 26. Kees van Raapshille
met Mirte Pijper. En oranje band om haar arm. En nummer 27, Kjeld van de Beestmanweg met Ludo van der Weijden. En Ludo heeft de groene band om. This is group 20 with 2 stallions. Number 26 is Kees van Raapshille with Mirte Pijper. She wears the orange band on her upper arm. En Kjeld van de Beestmanweg is number 27. In the saddle Ludo van der Weijden with the green band. Nummer 26 is Kees van Raapshille. Het is een 3-jarige hengst uit stam 22 met een verwantschap van 18,2%. Kees is de zoon van Tjebbe en zijn moeder is Rosa van de Hartstun. Kroon Sport een AAA Merrie die 83 punten in haar IBOP scoorde. En een dochter is van de Maurus 441. Kees is gefokt door de familie Schrouwer uit Strijensas en in eigendom van Willem Lokhorst en de familie Volmer in Ederveen. You see number 26, Kees van Raapshille. Kees komt uit van Merline 22. He's 3 years old and has a kinship of 18.2%. Kees is sired by Tjebbe 500. His dam is Rosa van der Hartstun. Crown Sport AAA. Daughter of Maurus 441. His breeder is family Schrouwen. And the owners are Willem Lokhorst and the family Volmer. Met nummer 27, Kjeld van de Beestmanweg. Kjeld komt uit stam 2, hij is 3 jaar en zijn verwantschapspercentage is 18,8%. Hij is een zoon van Tiede 501 en zijn moeder is uniek van stal Bellefleur, een stermerrie van Tjalle 454 en een halfzus van Mathies 504. Kjeld is gefokt door de heer S. Franke uit Aalten en in eigendom van S. en JHH Frenken uit Aalten. With number 27, you see a Kjeld van de Beestmanweg. He's 3 years old from Dam Line 2 and his kinship is 18.8%. Kjeld is sired by Tiede 501 and his dam is unique van de stal Bellefleur, star mare and half sister to the Stadboek stallion Mathies 504. Kjeld's breeder is Mr. S. Franken and his owners are S. en JHH Franken in Aalten.
kort bij de aanpak gaan stappen en van hand veranderen. In de banengroep 21 met nummer 1 en 31. Nummer 1 is Canne van der Mersken met in het zadel Marieke Okkema. Zij dragen de oranje armband. En nummer 31 is Julius S. met Fleur Bos en Fleur heeft de groene band om. HUC Group 21. Number 1 is Canne van der Mersken with Marieke Okkema.
And number 31 is Julius S. with Fleur Bos. And Fleur has the green band on her upper arm. Kanne van de Mersken is 3 jaar. Hij komt uit stam 50 en heeft een verwantschapspercentage van 17%. Zijn vader is Oelbrand 502 en zijn moeder Sterre T. van de Boppelan Ster Sport. AA, hij komt dus uit de Boppelan Fokkerij. Sterre is een dochter van Torben 466. Kanne is gefokt en in eigendom van de familie Age-Okkema. Here you see a number 1 Kanne van de Mersken. He is a 3-year-old. Descends from mare line 50. His kinship is 17%. He's a son of Ulbron 502. And he comes from Sterre T. van de Boppelanden. Star Sport AA mare from Torben 466. Kanne has in his pedigree lots of Boppelanden breeding. Hard gaat rijden, ga je te goed je best doen. Gewoon lekker ontspannen, dat ze over hun eigen benen lopen. Met nummer 31 Julius S. Een 3-jarige zoon van Jurre 495. Julius komt uit stam 50. Zijn moeder is Otje van de Maria Louise Hoeve. Een stermerrie van Norbert 444. Hij heeft een verwantschap van 18,5%. De fokker van Julius is D. Swinkels uit Everdingen. En de eigenaar Stoeterij Boszorg. Number 31 is Julius S. He's a 3-year-old son of Jurre 495. His dam line is 50. His dam is named Otje van de Maria Louise Hoeve. She's a star mare from Norbert. His kinship is 18.5%. Julius is bred bij D. Swinkels en owned bij Stoeterij Boszorg.
Rustig aan aandraven. Even een stukje glad meenemen op je rechterhand. Op die grote volte. Op die grote volte over gaan rijden naar die arbeidsstraf. Over gaan rijden naar stap. Je mag zijn hals laten strekken. Groep 22 met nummer 23 Jelmar van de Hege-Terp met Sabine van der Loenhorst. En nummer 29 Casper van het Rijtfield met Jacob van der Heide. Here you see group 22. Number 23 is Jelmar van de Hege-Terp. And in the saddle is Sabine van der Loenhorst. Number 29 is Casper van het Rijtfield with Jacob van der Heide. And Jacob is wearing his green band on his upper arm and Sabine the orange one. Number 23 is Jelmar van de Hege-Terp. He's 3 years old, comes from Mareline 15 and has a kinship of 18%. He's a son of Chebber 500 and his dam is Ida van Artland, a Crown AA mare from Pier 448. Jelmar is bred and owned by
TJD Terpstra in Marsum. Met nummer 23 Jelma van de Hegeterp. 3-jarige hengst uit de stam 15. Hij heeft een verwachtingspercentage Goed zo, Sabine. Mooi doorstappen. van 18%. Zijn vader is Tjebbe 500. Zijn moeder Ida van het Artland. Een kroon dubbel A-merrie van Pier 448. De fokker-eigenaar van Jelmar is TJD Terpstra uit Marsum. Maar zo rustig patiënt laten draven. Met nummer 29 Casper van het Rijtfield. Casper is 3 jaar, komt uit de stam 28 en heeft een verwantschapspercentage van 18,3%. Hij is een zoon ook van Tjebbe 500. Zijn moeder is Charlie van het Rijtfield Ster A. En zij is een dochter van Epke 474. Casper is gefokt door L. Wiersma uit Damwoude en in eigendom van Aadbot en Siemkat uit Voorthuizen. Hier you see Casper van het Rijtfield. Casper is a 3-year-old, son of Tjebbe 500. His mare line is number 28 and his kinship 18.3%. Casper's mother is Charlie van het Rijtfield. She's a star A mare from Epke 474. Casper is bred by L. Wiersma and is owned by Aadbot en Siemkat uit Voorthuizen. Zo een keer die grote polte meenemen bij A. Op die grote polte de hals laten steken.
Zo aan het einde van het programma houden we het tempo er even lekker in. Groep 23. Nummer 30 is Jippe van de Mersken. Jippe wordt gereden door Jelmer Ketelaar. En Jelmer heeft de oranje band om zijn arm. Hij is nog niet binnen, maar hij komt er zo aan. En nummer 42 is Hendrik van Hilberalti. En Hendrik wordt bestuurd door Kenna Bakker met een groene band om haar arm. This is group 23. The numbers 30 and 42. 30 is Jippe van der Mersken. With in the saddle Jelmer Ketelaar with the orange band. Number 42 is Hendrik van Hilberalti with Kenna Bakker, and you can recognize her with the green band on the upper arm. Mag je zo even hand veranderen? Jippe van de Mersken is een 3-jarige hengst uit stam 28. En hij heeft een verwantschapspercentage van 17,2%. Jippe is een zoon van Oelbran uit Bernau van der Homar. Een stermerrie van Heidse 425. Jippe is gefokt en in eigendom van de familie Ager Okkema uit Sigriswoude. With number 30, you see Jippe van der Mersken. He is a 3-year-old stallion out of dam line 28. His kinship is 17.2%. He's sired by Ulbran 502. And his dam is Bernau van der Homar. She's a star mare from Heidse 425. Jippe is bred and owned by the family Ager Okkema uit Sigriswoude. Vaak je zo'n gebroken lijntje rijden, je grote volte. Van de hoek van aanwerpen. Met nummer 42 Hendrik van Hilberalti. Hendrik is 4 jaar. Hij komt uit de stam 50 en heeft een verwantschapspercentage van 18%. Zijn vader is Jurre 495 en zijn moeder Richt van Lutke-Pijnjem, sterpreferent en een dochter van Rindert 406. Zijn moeder is ook de moeder van Teun 505 en hun overgrootmoeder is Zetske F, de moeder van Beert 411. Hendrik is gefokt en in eigendom van Bart Veldhuizen uit Putten.
een keer bij je A op de grote volt, dan rij je daar die overgang naar die draf toe. Dan zo bij F overgang rij je naar stap. Dan over de diagonaal en vrije stap. Juist, goed zo. Zo ontspannen Jan, dat hij zo ietsje doorstapt. Passen zo groot mogelijk, zoveel mogelijk afmaken. Ja, goed zo. Nou, rustig gaan we aandragen. Deze hand even een keer aan galopperen. Bij A even een keer grote volte galopperen, overgang naar de draaf toe. Doe hem nog één keer op je grote volte zo hals laten strekken. Daarna die overgang rijden naar die stap. Zo, mag je hem laten stappen. Dat was groep 23, waarbij Henks nummer 42 zijn presentatie moest afbreken. We gaan naar de laatste groep van vanmiddag, groep 24. Met paardnummer 24, Jorke van Kamperdiek. Jorke wordt gereden door Corina van den Bunt. En nummer 25 is Jonnik Antje P. En Jonnik Antje wordt gereden door Ludo van der Weijden. And now the last group of this day. Group 24. With 2 stallions. Number 24 is Jorke van Kamperdiek. Jorke
is ridden by Corina van der Bunt, and she wears the orange band on her upper arm. Number 25, as you can see, he doesn't bother that it's a bit warm today. Number 25 is Jonnik Antje P. It's a son of Marcus 491. Jonnik Antje P is ridden by Ludo van der Weijden. Jorke van de Kamperdiek is 3 jaar. Hij komt uit de stam 110 en heeft een verwantschapspercentage van 18,7%. Hij is de zoon van Menne 496. En zijn moeder is Lopke van de Kamperdiek Ster AA. Zij is op haar beurt weer een dochter van Tjalle 454. Jorke is gevolgd door S.A. de Vries uit Witmarsum en in eigendom van Kees en Anja van As-Bikker uit Rumpt. Number 24 is Jorke van Kamperdiek. A 3-year-old stallion from Menne 496. His dam line is from dam line 110 and his kinship 18.7%. Jorke's dam is Lopke van de Kamperdiek, a star AA mare from Tjalle 454. He's bred by S.A. de Vries and owned by Kees en Anja van As-Bikker. Nummer 25 is Jonnik Antje P. Een 3 jaar oude hengst uit stam 219. Een zoon van Marcus 491 en zijn moeder is Antje P. Een bijzondere fokmerrie met meerdere model- en kroondochters. Antje P. is een dochter van Beert 411. En de fokker is Jan Peters uit Hogeloon. En de eigenaar Henk Bos uit Hierden. Jonnik Antje P. heeft een verwantschapspercentage van 18,4%. With the number 25, Jonnik Antje P. is the last stallion of the day. He's 3 years old, from dam line 219, and his kinship is 18.4%. Jonnik is a son of Marcus 491. His dam is Antje P., a star preferent mare from Beert 411. Breeder is Jan Peters and the owner of Jonnik Antje P. is Henk Bos.
Nou, en met deze 2 hengsten, dames en heren, mogen we u bedanken voor het kijken naar deze eerste voorrijdag. 1 uit de rij van 3. En ik zie dat de voorzitter van onze hengstenkeuringscommissie naar de microfoon spoedt om met u even de dag in het kort door te nemen. Nou mensen, dit was de eerste voorrijdag. Ik heb wel een beetje een tip voor de ruiters. Volgende keer willen we graag toch wel heel veel paarden wat meer op lengte gereden worden. Dat de neus wat meer naar voren wordt gereden. Is ook herhaaldelijk door de trainingsleider gezegd. De trainingsleider is er niet om uw paarden slechter te maken, maar die probeert u ook te helpen. Dus volgende keer ook graag daar een beetje aandacht voor. Verder is het goed verlopen. Het was wel lekker warm. En we zijn tevreden. We hebben een aantal zeer talentvolle paarden gezien. Dus we gaan met goede hoop naar de tweede voorrijdag. Dank u wel. Dankjewel Piet. En de tweede voorrijdag dat zal 15 juli in Nunspeet zijn. En 12 augustus is dan de derde. En daar wordt het natuurlijk echt spannend in Ermelo. Wij zien u graag dan weer, maar ook al eerder. Want morgen vroeg zijn er 2 locatiekeuringen bij stal Gaasterland. Die begint al om 8 uur en bij stal Sipma om 11:30. Thank you very much for watching. You heard our president of the selection committee. He was very happy with the talent he saw. He and his team were very happy with the talent they saw today. And we hope to see you all again at the second presentation day and the third, August the 12th in Exlo. And of course, maybe tomorrow already, then we have 2 location keuringen bij stal Gaasterland en stal Sipma. And it starts at 8 o'clock. Thank you very much for watching and hope to see you next time.